van onze voetjes. En de stoeltjeslift. Helemaal op to Mount Cashmore. Zo kunnen we mooi wel even een klein beetje overzicht zien van het hele park. Nou, niet het hele park denk ik. Nee, maar wel rustig. Ik kan in ieder geval die glijbanen niet zien. Ja. Hier waar ik dus echt niet vanaf ga. Dan gaan we er eentje zo meteen weer naar beneden, van de hoge. Ik hoop dat ik hem nog kan filmen. Ik ben bang hoor niet. Ja? Ja? Dat was hem. Van die haalbandjes. Net als bij... Ja. Thank you very much. Ja, dat was leuk. Ja. Mount Cashmore. Lie flat on your back with your arms and ankles crossed in front of you. Ken je of jullie kunnen zien? Epcot. Swan and Dolphin. Tower of Terror. Hollywood Tower of Terror. Oh. Here we go. Finish. Big finale. Here we go. Here we go. Het regent, de balletjes worden nat.
Het regenen. Ik ga Stitch door midden pakken. En wil je dat nou echt? Nee, dat wil ik niet echt, maar jij wil ook een stukje. Ja. Maar anders krijgen we geen stukje in ons mond, hè? Dus we moeten er wel wat voor doen, hè? Ja. Zullen we dat doen? Goed. Dag Stitch. You were amazing. Oeh. Yummy goodness. En heel veel blauw. Ze wordt heel veel stuiteren. Eet smakelijk. Lekker taartje. Ja. Ik zie het. Maar heel veel blauw. Oké, ja. Ik ga nu over naar de cupcake. Overigens, de eerste taartje was erg lekker. Dat was zeker lekker, ja. Heel zoet en blauw, maar de cake erin was een soort kruidcake. Dus dat was wel lekker. En Domi houdt van kruidcake. Ja. En van blauw. Nou, nee, dat niet. Maar ja, Stitch is blauw. Dus. Echt, hè? Nou, here we go again. Oeh, er zit ook nog spul in. Tada! Het is overigens een mooie kleurenpalet. Ja, toch? Dit. Ja. Zo, ja, dit is nog van de vorige. Ja. Nou, eet Dat was, smakelijk. dat was Stitch 1, Ja, dit is Stitch 2. dus Stitch 2. En daar ligt hij. Ja.